We zitten hier verdomme niet in Zuid-Amerika. Nee. Maar ik laat je straks wel overbrengen naar het hoofdbureau. En dan ben ik van de verantwoordelijkheid af. Hou je tot die tijd een beetje koest. Hm? Voor je eigen veiligheid. Meneer de Kok? Heeft twee. Er is iets waar ik het graag even met u over zou willen hebben. Ja? Ik heb gehoord dat Veenman hier iets mee te maken heeft. En? Hij schijnt jongens vanuit zijn groep naar de politieschool te sturen. Als ze eenmaal agent zijn, doen ze gewoon hun werk, vallen niet op. En ondertussen sluizen ze informatie door. Dat soort dingen. Hoe weet je dat? Die journalist, Hans, of Henk, die was hier vanavond en die vertelde het een en ander. En ik had het ook al eerder gehoord. En nou heb ik een paar namen van collega's opgeschreven. Waarvan jij denkt dat die misschien... Maar eens even kijken, is misschien wel handig. Natuurlijk, graag. Hoe haal je het in je hoofd? Deze collega's moet je de straat op. Ze kunnen je leven moeten redden. En dat zullen ze doen ook. En dan kom jij met dat... Daar heb ik geen begrip voor. Die verhalen gaan dan langer, er is nog nooit iets van gebleken. Daar kan en daar mag je niet mee aankomen. Als jij een journalist eerder gelooft in je collega's, dan... Ik heb geen begrip voor. Hallo! De Kok. Frederik wil met je praten. Je wilde hem spreken. Dus volgens jou laten ze me straks per ongeluk van de trap afflikkeren. Dat heb ik niet gezegd. Ik ben echt gebeld door Jan. Welke Jan? Weet ik niet. Wat kan mij godverdomme die achternaam schelen? Ik doe gewoon af en toe een dealtje met hem. Het is een toffe gozer. Ik zweer dat hij me belde. Of in ieder geval mijn meisje. Hij had mijn meisje gebeld dat ik moest komen. En niet om die gozer om te leggen. Echt niet. Welke Jan? Welke Jan doe jij zaken mee? Een bolle kop in de 40. Loopt op van die Jerusalem Nikes. Van die sandalen, weet je wel. Die Jezus slippers. Hij heeft op het hoofdbureau gezeten. Bij de verdovende middelen. Daar ken ik hem van. Hij zit nog niet zo lang hier. Verder zoek je het maar uit. Is Fledder daar? Fledder? Wie is Fledder? En wie ben jij? Ik ben de Kok. Ik kom voor Dick. De Kok? We hebben helemaal niks besteld. Dick! Dickie! Is het een of ander idioot beneden met eten of zo? Waarom rijden we hier op dit achterlijke tijdstip? Ik weet welke Jan Frederiks heeft gebeld. Ja? Wie? Hannes. Hannes is Jan. Jezus. Dat is het. Wat is het? Weet jij waarom Hannes is overgeplaatst van narcotica naar ons bureau? Een gerucht dat hij kook had achterover gedrukt uit een partij van 20 kilo. Is het bekend gewicht? Aangetroffen door Frank en John. In een kofferbak. Hm. 21 kilo dacht Frank, maar Hannes woog later voor het proces verbaal maar 20. Verkeerd gebogen? Ja, Hannes zei van wel, ja. Zij zeiden van niet. Dus had Hannes de schijn tegen en werd hij overgeplaatst? Na een onderzoek waarbij ze overigens niets hebben gevonden. Ik dacht dat jij dat verhaal wel zou kennen. Ik hou niet van geroddel over collega's. Ik wil het nooit horen. Maar ik ben blij dat ik dit weet. Veel eerder verwacht ik ook. Frederik zit vast. En hij noemt mijn naam, anders was jij niet hier. Hij zegt dat jij hem hebt gebeld voor een afspraak op het bureau. Een afspraak op het moment dat Frank vermoord werd natuurlijk. En iedereen weet dat Frank mijn vriend niet was. Zacht gezegd. Die kloot zijn bek gehouden had.
15 jaar narcotica, de kok. Zo'n afdeling, dat is familie van je. En dan word je van de ene dag op de andere dag uitgekotst. Die jongen wist niet wat hij zei. Ah, sodomiet erop. Die jongen wist precies wat hij deed. Zoiets zeggen waar een verdachte bij zit. Wat is er met die kilo gebeurd? Er was geen kilo. 20 kilo aangetroffen, 20 kilo vernietigd. Er is niemand die zich afvraagt of Frank die kilo niet gepakt had. Als er al een kilo was. En de kok. Geloof je wat Frederik zegt? Heb ik hem gebeld? Precies wat ik verwachtte. Dus hij heeft er niks mee te maken? Dat zeg ik niet. Hij is een politieagent. Wat doe je dan? Dat hij precies weet wat hij moet zeggen en vooral wat hij niet moet zeggen. Zoek uit wat Hannes gisteren gedaan heeft. De hele dag, van minuut tot minuut. Wat ga jij doen? Ik heb een afspraak met een psychiater. Ik heb je laten bellen om te vragen of je naar Anje wilde gaan. Om geestelijke steun. Maar je was er al. Ik kende Frank al langer. Had je verwacht dat ik je dat uit mezelf zou vertellen? Als zij er niet om vraagt. Je bent in dienst van de Amsterdamse politie? Nee, ik ook. Ik ben in dienst van iedere individuele Amsterdamse politieagent die mijn hulp nodig heeft. Ik heb hulp nodig. Ik kan me niet voorstellen dat jij geestelijk in een probleem zit. Frank was van de kaart. Hij is hier bij jou geweest. En ik wil weten waarom. En of het iets te maken heeft met die 20 kilo kook. Medisch geheim. En al is de patiënt dood of levend, de kok, je geheimhoudingsplicht blijft bestaan. Frank was geen willekeurig slachtoffer. En ik heb geen 100% bewijs dat die Veenman-groep hierachter zit. De zaak wordt er niet makkelijker op. Frank was een uitstekende agent, gek op zijn werk. Nooit één dag ziek geweest. En dan, van die ene dag af, wekenlang uit de running. De reden kan van belang zijn voor het onderzoek. Ik meen het serieus, de kok. Als ik jou nou iets vertel, en het raakt bekend in het korps, dan is alles vertrouwen, de hele relatie die ik heb opgebouwd, in één klap weg. Dat kan ik niet riskeren. Hoezeer ik ook geloof in je discretie. De vorige keer dat een collega overleed, was jij nog niet bij het korps. En het was tijdens een actie. Het gaf onrust, stress, psychische problemen. We hebben het nu over moord. Als we de dader niet kunnen vinden, moet je eens kijken wat er gaat gebeuren. Jij bent professioneel genoeg om dat te voorkomen als je dat kunt. Al is het maar een hint. Een hint, meer krijg je niet. Meer kan ik voor mezelf niet verantwoorden. Dertien maart? De hint. Buiten dat wil je spreken. Hoe zit het met Hannes? Die hebben ze de hele dag zien vissen. Maar dat zegt niet zoveel, had zijn telefoon in zijn zak. Ik wil dat jij dit ding een lijst haalt met alle incidenten waar Frank bij is geweest op 13 maart. Oké. Feestelijk. Ja, ze krijgt professionele hulp. De begrafenis is overmorgen. Ja, natuurlijk, natuurlijk. Zodra ik iets weet. Dit was mijn tweede telefoontje van vanochtend. Dit was de hoofdcommissaris. Ik heb ze nog niks verteld over Hannes, omdat ik dat niet interessant acht. Ik verwacht namelijk dat je je concentreert op Frederiks en niet op roddels afgaat. Ik noem een verklaring van de verdachte niet gauw een roddel, commissaris. Je veroorzaakt onrust op het bureau. Nog dagen later het feit dat je constant een journalist rondhangt. Het geval Hannes is onderzocht en er is niks gevonden. Als jij denkt dat je dat onderzoek over moet doen. Een of andere foute topadvocaat heeft zich gemeld bij de officier en zet druk op de ketel. Als wij vanmiddag niet meer bewijs hebben tegen Frederiks, dan kunnen we hem niet langer vasthouden. En onze hoofdcommissaris wil graag weten hoe het ermee staat. Zeg maar dat we druk bezig zijn. Heb je inmiddels meer bewijs tegen Frederiks? U heeft persoonlijk de supervisie over deze zaak. Denkt u dat ik iets zou achterhouden als ik iets had? De kok, ik heb geen zin in conflicten. Zeker niet in een zaak als deze. Doe je best en laat me gelijk weten als je wat hebt of als je hulp nodig hebt.